Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Joert weer een 1-op-1 peteer en wol bij Moon Baker, oftewel Monique Bakker. Zangeres onder oren in Candy Dulfer's Funky Stuff. Weer bij collega van Treintje Oosterhuis. Het eerder mij Candy Dulfer ging ze dwars door Europa en ook Japan. Maar ze had nog volle meer in, want ze had onder oren een geerwerken met de New Cool Collective. Ze had op grote festivals staan en had een fantastische carrière. Ze houdt ook zangles en ik ben blij dat ze Joert bij u hier te gast is. Monique, mooi dat je bent. Welkom. Ik kon daar eigenlijk gewoon de standaardvraag. Hoe is het bij jou? Wel goed eigenlijk, ja. Wat ik heel fijn vind is dat door de corona lag natuurlijk alles stil. En ik had het geluk dat ik niet alleen maar afhankelijk was van het optreden, wat sommige van mijn collega's en vrienden, muzikanten natuurlijk wel mee moesten maken. Dus daar voelde ik me dan wel gezegend in. Ik kon wel gewoon overleven. Maar ik ben heel blij dat we nu weer gewoon kunnen creëren. En de kant weer op gaan van doen wat we graag doen. En dat is ook optreden. Is de pro de frustraties van collega's en vrienden die... Zeker, ja. Die intussen een beroemde moren onderin wien? Ja, dat ging natuurlijk alle kanten op zoals mensen zijn. Dus er zijn mensen die zijn in dat soort periodes ontzettend inventief. En die inspireren dan ook weer. En andere mensen die hebben het gewoon zwaar. Die kunnen gewoon niet rondkomen. Hadden tegenslag met natuurlijk dat geld wat door de regering werd uitgedeeld. Daar had niet iedereen direct toegang toe. Zeker net in de culturele sector, hè? Precies, ja. Dus dat was pittig. Ja. Ik heb ook natuurlijk in de demonstraties gelopen. Ik werk dan op het conservatorium. Het was even kiezen. Ik werk op het conservatorium in Amsterdam. Op de popafdeling. Het was even kiezen. Ga ik naar Amsterdam of ga ik naar Groningen? Ik ben naar Groningen gegaan. Toch wat dichterbij. Toch wat dichterbij, ja. Maar ik was heel blij dat ik daarbij was. Dat gaf wel een gevoel van vereniging. Want alles was er. Ja. Radiomakers, PA, mensen die het geluid doen. Alles liep daar. Ja. De beste vrouw van de wereld, dat zal denk ik in dit interview ook nog wel naar boeten komen. En toch best wel land in Friesland, in Haas. Ja. Joeg dat rust? Moet de beetje ook weer een peer hier? Ja, dat is wel even wat ik opzocht. En natuurlijk ook... Ja, we zitten nu in een wooncrisis, maar in Amsterdam is het ook... dan moet je wel geluk hebben, ook toen al. Parkeren, alles is best wel prijzig. En het vak waar ik in zit, dan moet je altijd een beetje goed kijken. Hoe kan je en doen wat je graag wil. En wat je passie is en er toch ook van kunt leven. Dus het is beide. En de rust... En beter kunnen betalen, dat ook. En wat ook meespeelde is dat Hans Wijnbergen daar ook woonde destijds. En daar ga ik ook al heel lang. Vriendschap heb ik daar al heel mee. Een muzikale vriendschap. Dus dat lag ook voor de hand om dan daar ook... met die reden een bekende. Dat was ook wel prettig. Wat de plak dus. Ja. Hartstikke mooi. Steenwijk, dan Woord, Makkum en Ljouw. Het has opjongen als het west opgroeid best. Ja. Maar we een protte verhuizen en een protte wisseling van vreun en leven om jou voor die in die jeugd? Ja, als jong meisje van 15, denk ik, 15, 16, kwam Arie Kuipers. Ik weet niet of je die kent. Ja. Ja, die kwam vaak bij ons over de vloer, omdat hij in de bluesband zat van mijn vader, Baker Train.
En hij was eigenlijk degene die mij mijn eerste gitaarakkoorden leerde. Dus Arie heeft een hele... iedereen kent hem van de Zware Jongens en de Dikke Lulband en zo. Maar ik ken hem juist van een andere kant. En daar heb ik het dan ook nog wel vaak met hem over. Hij hield namelijk van Yes en van Gentle Giant. Ken je dat? Die laatste net. Nee. Het is best ingewikkelde fusion muziek. Echt voor de liefhebbers. Nou, behoorlijk, ja. En Maar is iets verder hoor. En Arie die speelde ook prachtig piano. Hij speelde ook songs van Everything But The Girl op gitaar. Dat leerde hij mij. Paul Simon, 50 Ways to Leave Your Lover, heb ik allemaal van hem geleerd. Dus hij gaf mij eigenlijk de magie mee, waar ik ook echt... was ik ook door mijn vader door geïnspireerd hoor. Maar mooie akkoorden, hij legde me uit hoe je die moest pakken. Want de soundtrack van die jeugd, dat kwam dankzij die high-tech, wat er een pro de blues draait of orendingen thuis. Of die de radio. Ja, mijn vader die bewoog eigenlijk mee met de tijd. Dus mijn vader die was al jong. Mijn vader die kwam eigenlijk al in de muziek terecht in de jaren 60. Dus daar nam hij eigenlijk de Beatles mee. Hè? En Elvis. Dus die twee, daar ben ik mijn eerste langspeelplaat... want die wilde ik heel graag toen ik een jaar of 11 was. En toen gaf mijn vader mij een plaat van Elvis. En dat was ook de enige die ik een hele tijd had. Dus die draaide ik op mijn platenspelertje. Wist nog welke? Ja, ik weet nog hoe die eruit zag. Dus felblauw met een gele rand en Elvis voorop. Okay. Dus en dat is denk ik ook de reden dat ik meer naar zangers luister, nog steeds, dan naar zangeressen. Dus ik ben echt opgegroeid als zangeres met heel veel zangers. Ja. En inspireert dus ik. Ja. Dus voor mij is het niet moeilijk om bijvoorbeeld... Was warm for the morning. Dat ken ik heel goed. En dat vond ik later ook in vrouwelijke zang. Bij bepaalde beroemde zangeressen. En daar kon ik dus heel makkelijk bij, omdat ik Elvis al zo vaak had gehoord. Ja. Wanneer kwam dat meisjong erbij? Wanneer gong ze die eigen stembroeken? Wie dat ook een beetje in die periode? Nou, dat begon eigenlijk al, zegt mijn moeder altijd, in de wandelwagen. Want mijn moeder die zong altijd met mij. Dus die neemt eigenlijk ook de credit. Mijn vader nam altijd de credit, maar het is eigenlijk mijn moeder die mij al... Talk met hem, hè? Ja. Draaide Memek muziek? Of wist nog wat ze zong? Ja, bijvoorbeeld... wat mijn moeder heel graag zong was van Doris Day, Que Sera Sera. Dat soort muziek, dat vond zij echt mooi. En Roy Orbison. En dat had mijn vader ook weer, Roy Orbison. Daar ben ik ook mee opgegroeid. Wat een muzikaal riek leven kreeg toen voor eigenlijk om mij dus. Ja, en ik ging al op mijn 5e mee met mijn vader. Naar Focus bijvoorbeeld. Focus met Thijs van Leeren, Jan Akkerman. Ik kan me nog herinneren dat live concert voor mij plaatsvond. Dus dat is echt, maakte dus blijkbaar heel erg indruk. Maar toen was toch heel jong dus? Ja, en ik kan me ook herinneren want het was een persoonlijke vriend van mijn vader. En dat mijn vader, hij nam mij mee blijkbaar naar een ruimte. En dat hij zei, Monique, geef die meneer maar een handje. Dat was Thijs van Leer. Ja. Wat een verhaal. Ja. Wanneer is toen het idee van muziek? Oké, ik hou ervan, maar ik wil er echt serieus wat mee doen. Het moet een onderdeel van mijn leven worden. Of is dat geleidelijk wat ging? Ja, nou, het was zo normaal eigenlijk om daarmee bezig te zijn. Het hele leven van mijn vader was daarvan doordrongen. En het hele gezin ging daar gewoon in mee. Dus ik zat, als hij op mij moest passen,
dan bij een repetitie, dat was dan weer in de jaren 70... dan nam hij mij mee en dat was bij de toetsenist. Die woonde dan in een boerderij met zijn ouders en zijn vriendin. En dan zat ik in de huiskamer. Een hele rij met Suskes en Wiskes hadden ze. En ik kreeg een kop sinaasappelthee, weet ik nog. En de moeder was wol aan het spinnen destijds, weet ik ook nog. Heel veel katten. En mijn vader hoorde ik dan op de achtergrond repeteren. Ja, dat was voor mij gewoon super normaal. Ja, dus het is zo logisch om dat vervolg te hebben. En muziek had ook zo'n impact. Automatisch vond ik het belangrijk, ja. Eerste band wie Iris? Ja, dat was best wel apart, want toen was ik een jaar of 16 en het was symfonische rock. Dus dat was niet de makkelijkste muziek, maar ik was opgegroeid met Focus, Exception, Earth and Fire, Queen. We keken alle popprogramma's op tv. Mijn vader miste er niet één, dus wij ook niet. Dus ik ben echt opgegroeid met al die muziek waar hij ook van hield en waar hij naar keek. En het was niet de meest makkelijke muziek, maar wel heel magisch. Ja. Want hoe kwam het bij Iris Tolon? Ik bedoel, bist even vregen of hast even auditeerd of zo? Nou, ik zat op honkbal of softbal, moet ik eigenlijk zeggen. Bij de Rohavo Pirates in Steenwijk. En er kwam een feest van die sportclub. En toen de pitcher van de honkbalclub, die bleek een band te hebben. En het leek hun wel leuk om dan van de leden van de club een bandje samen te stellen. Mensen die muzikaal waren. Een soort gelegenheidsformatie. Ja, gelegenheidsformatie, en daar kwam ik in. En toen, dat was heel leuk. En mijn vader en moeder waren daar ook naartoe gekomen. Die stonden met open mond te luisteren. Want die wisten helemaal niet dat ik kon zingen. Ik deed dat altijd gewoon op mijn slaapkamertje met mijn gitaartje. En het was voor het eerst dat zij mij zo echt hoorden zingen. Ja. Dus daarna ben ik gevraagd voor de band van die pitcher. En dat was Iris. Ja. En dat was heel luxe. Want ze hadden al een eigen PA-systeem. Hij was vertegenwoordiger van Peavey. Ze waren ook wat ouder dan mij. Ik was 16, maar zij waren 23, denk ik, 24. Ja. Wow. Allemaal eigen songs, hè? Ja. In de lijn van Pink Floyd. Ja, correct. Het hele land trog uiteindelijk of net? Nee, helemaal niet. Nee, hè? Nee. Nee, want niet de makkelijkste muziek. Nee. Dus dat was ook niet makkelijk om daar... Ze is echt in een niche. Ja. Maar het was wel goed voor mij. Ja. Ja. Om te leren natuurlijk. Ja. En te bedenken was het woest. Ja, dat de muzikale identiteit vinden, daar was je niet zo mee bezig. Je kreeg gewoon een aanbod. En dan dacht je, oh ja, leuk. Maar niet zo heel van, wat ga ik eens doen? Nee, dat was niet aan de orde. Nee. Nou, Iris, hoe best trog ging je? Want jongen en er werd nog een gitaar, hè? Ja, in Iris lieten ze me een klein stukje elektrisch gitaar spelen ook. Daar heb ik ook nog wel een foto van. Dus dat was ook wel best bijzonder destijds. Dat ik als meisje zo een gitaar vast had, zeg maar. Ja. Heel kort moment, maar in één song. Maar het was wel heel leuk. En die gitaar, dat is voor mij wel... altijd heel fijn geweest dat ik dat al zo jong had. Omdat mijn inzicht later met liedjes schrijven daardoor ook makkelijker om te zetten was in wat ik dacht van nou, ik heb wel een leuk idee, dan kon ik het ook omzetten. Ja, kijk, want wanneer bestemmen heb ik ook het echt schreeuwen van songs? Is dat pas later gebeurd? Ja. Dat is denk ik... Nou, er heeft een beetje bestaan.
een new wave bandje hadden we opgericht. Ik weet niet, Tjeerd Idema op drums. Dat was in de tijd van The Cure. En we repeteerden, dacht ik, in Bolsward. En daar begon dat een beetje. Dus dat is ook best wel weer lang geleden. Maar daar bleek... we hadden 1 optreden in Sneek in Bolwerk. En daar kwam een hele positieve recensie uit. En toen dacht ik, ik heb zelf... Ja, ik kan het. Ik kan het, blijkbaar, ja. Ja, met elkaar, hè, dat wel. En welke band wie dat? Die band heeft een hele gekke naam. Ex the Mom. Ex the Mom. Ja, heette die band. En die heeft maar heel kort bestaan. Ja. Zit er nog een uitlist bij of is het gewoon een lekkere maffe naam? Ex the Mom, ja. Dat was gewoon een lekkere, maffe naam, ja. Dit is al nog een beetje periode puberleeftijd, of net? Ja. Maakt dat zo'n beetje zin? Uitproberen, experimenteren. Ja, 17 jaar, 18 jaar, zoiets. Ja. Welke bands had je dan meer in die periode? Ik heb nog even ook gezongen in de band van mijn vader. Baker Train. Ja, blues dus. Die is daar backing vocals of wie is daar lead vocalist? Lead, ja. Zo. Maar dan afgewisseld met mijn vader. Ik zong gewoon een paar liedjes lied. Hoe wie dat om mij heid op het podium te staan? Ik bedoel natuurlijk van hoe ze wist het wel wens, best mij de muziek en zien muziek ik opgroeid, maar op het podium staan met die heid liep het me toch ik wel. Ja, was apart. Maar ik heb ontzettend veel geleerd van het feit dat het zo vanzelfsprekend ging. Want daardoor leerde ik improviseren. En ik heb op latere leeftijd geleerd hoeveel mensen bang zijn om te improviseren. Nou, ik niet. En dat heeft mij ook heel veel gebracht. Dat ik nooit bang was om in een moment... wanneer ik dacht, dit klinkt mooi. Bijvoorbeeld in jam sessies in Amsterdam. Dat ik dan gewoon ertussen ging staan en wel iets verzon. En dat het dan ook ergens op sloeg. Ja. Ja. Vrij denken. En jazz, hè, want ik ben natuurlijk ook in de jazz terechtgekomen. Daar kwam het ook weer van pas. Ja. Vanuit Steenwijk, Friesland, een beetje dat gevoel, puberteit. Wanneer had je de stap maken van ik wil de wereld echt in? Dat ging nog niet zo makkelijk. Nee, daar ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Ja, want het voelde toch wel... ik kwam natuurlijk uit Steenwijk en voelde toch wel als een dorpsmeisje. En ik was dan wel vaak in Makkum, waar Arie woonde. Daar ontstond ook weer een band met Arie. En we namen ook wel weer wat dingen op, wat eigen dingen van Arie. Dus dat ging daar ook wel door. Maar uiteindelijk ging ik natuurlijk van de middelbare school... moest ik ergens anders naartoe. En ik durfde nog eigenlijk niet naar het westen. Dus, en in Leeuwarden was dan wel een muziekopleiding. Maar ik dacht, ik ga toch eerst maar naar de schilderschool of iets dergelijks. Iets met tekenen, schilderen. Iets anders dus? Ja, het creatieve zit gewoon op meer vlakken, hè? Ja. Altijd, bij iedereen. En dat heb ik toen een jaar gedaan, maar ik had het alleen maar over muziek. Ja. Toen dacht ik van, oké, dan neem ik nu de beslissing om echt voor de muziek te gaan. Maar ik dacht, ik durf nog niet naar conservatorium in Hilversum of zo. En toen kwam er een muziekpedagogische academie op popgebied in Leeuwarden. En daar hadden ze nog geen zangopleiding, maar wel een gitaarafdeling. En ik dacht, ik ben nog echt niet goed genoeg op gitaar, maar ik ga toch maar auditie doen. En toen werd ik toch aangenomen. Ja. Dus toen heb ik dat een tijdje gedaan. Maken of? Nee. Toen ben ik uiteindelijk, nadat ik daar een beetje zelfvertrouwen kreeg, want daar gebeurde muzikaal in die periode ontzettend veel, waar ik nog heel dankbaar voor ben, in Leeuwarden. Qua scene bedoelst? Qua scene, ja. Dat was een hele bloeiende... Iedereen heeft daar een mooie herinneringen aan, die muzikaal in die tijd aanwezig was. Want ik kwam toen bijvoorbeeld in Garafunk terecht.
Met Willo de Beeld en Anne Swaga en Jacob de Haan en Jan-Peter Woudstra en de hele club. En dat was voor mij echt een inzicht in wat raakt jouw hart muzikaal het meest, Monique? Nou, dat was daar aan de hand. De funk. Dat kwam echt zo dus. binnen, soulmuziek en funk en dingen op ritme. En ja. Puur eigenlijk, heel basic eigenlijk. Hè? Ja, en daar was ik niet mee opgegroeid. Dus dat was wel... En ik zag ze voor het eerst, ik hoorde ze voor het eerst op het Friestraatfestival. En toen dacht ik, wow, als ik daar toch bij mocht zingen. Ja, nou, niet heel lang later werd ik ervoor gevraagd. Dat was wel... Het kwam in een soort muzikale hemel te londen. Ja, dus, zeker weten. En het was, zelfs de repetities waren een feestje. Want Nando van de Kuip was daarin frontzanger. En het maakte hem niet uit of hij nou een performance op het podium gaf of in de oefenruimte. We hadden gewoon altijd een performance in de oefenruimte ook. Zoals op het podium. Dus dat was... Volle bak dus. Dat was altijd feest. Ja. Hij gaf zo goed aan wat het is om overgave te hebben als zanger, als artiest. Bezieling. Er altijd verkeer. Al is dit oefenhok. 100%. Ja. En dat is ook iets wat ik ook blijkbaar in mij had. En wat ik herkende en bevestiging kreeg van... dit is hoe ik het zie en voel. En super inspirerend. Wie dat via Garfunkel van de Hall is... en dat is uiteindelijk bij Anne Swager kwartet komt. Ja, via dat, ja. Maar dan zie je het alweer meer in de jazzhoek, denk ik. Ja, omdat Anne natuurlijk ook... bijvoorbeeld Michael Brecker aan het oefenen was... om die funk blazerslicks ook juist goed te krijgen. Dus in de jazz leer je natuurlijk die virtuositeit. En die virtuositeit is misschien niet zo nodig in de funk... maar als je die ondergrond hebt van die jazz... kun je het ook daar juist heel goed neerzetten. Puur goed voor de technicus, zeg ik. Ja, zeker. Ja. Ja. En door die muzikanten, zoals Anne liet me weer allemaal muziek horen. En nou ja, allemaal. Jan-Peter bracht weer muziek in. En Willo. Want Willo en Nando brachten mij weer in aanraking met P-Funk, George Clinton. En Anne bracht mij in aanraking met Graham Central Station. Dus Larry Graham, die de funkbas heeft uitgevonden. Dat leerde ik allemaal. En ook weer, die albums heb ik helemaal grijs gedraaid. Kende ik helemaal uit mijn hoofd. En jaren later kwam ik als gastzangeres bij Larry Graham, Central Station. En bij George Clinton. George Clinton. Ja. Dus Het is even een spronkje in de tijd. ja, het was een school voor mij, Garda-funk. Ja, maar dat moment met zo'n George Clinton... maar denk ik een soort Garda-funk ervaring was haar... He, door Sjors als Famke, als ik daar vervregen ben... dan is dat het einde. Ja, Hier is dat gevoel dat toen meneer Clinton inkomt? absoluut. Ja. Oh, Dat voelde wauw. als thuiskomen. Ja, toch wel, hè? Alsof ik er gewoon... dat voelde echt als... Ik kan me nog herinneren dat ik... Het is een grote club mensen, hè? Dan staat er altijd op het podium. En het is heel erg sessieachtig. Tenminste, Ja, ze hebben wel vastomlijnde kaders. Zeker weten. maar nog echt muzikaal, hè? Heel erg. En improviseren ook weer. 3 uur lang spelen. En dan ook in hun glorietijd in ieder geval zeker... de aandacht vast kunnen houden. Ja. En ik weet dat ik stond naast de monitorman in Paradiso... te wachten totdat ik op moest. Want George Clinton zou me roepen. En ik gaf flesjes water aan de bandleden als ze dorst hadden en handdoeken. Ja, toen kon ik wat doen, hè? Totdat ik mocht. Ja, je weet niet wanneer je mag, want
dat bepaalt natuurlijk hij. En op een gegeven moment zag ik zo dat hij tussen zijn mensen doorkeek. En dat hij wenkte me zo. Komt u maar. Ja, kom maar. Ja. En toen toen stond ik ertussen en ik wist wat ik moest doen. Want ik kwam daar wel uit wat ik moest doen. En het was echt al op het einde. En dat gevoel dat ik dacht, ja, hier hoor ik thuis, dacht ik. Ja. This is it. Ja, zeker. Ja. Heel, heel gek eigenlijk. Ja. Ljout, Gardenfunk, Anna Zwager kwartet zien, elkaar inspireren naar je dingen jaren. Kocht is wel eens platen trouwens? Of gongst in die periode gewoon naar concerten? Daar? Zeker, ja. En sowieso ging ik naar Prince. Altijd. Vanaf het begin eigenlijk? Ja. Het allereerste begin, waar mensen ook bij geweest zijn, daar ben ik niet bij geweest. Maar wel al vrij snel dat ik zeg maar bij de VVV-kantoor destijds in Leeuwarden de diehards met een vroegtijdige zijn slaapzakje. Ja, kaartjes. Ja, kaartjes bemachtigen. Ja, dat ken ik. Ja. Wist het eerste concert nog van Prince? Welke tour dat weer? Ja, ik denk dat Sign of the Times, dat kan ik me nog heel goed herinneren. Ja. En ook weer dat ik dacht van, wow. Is this real? Ja, maar wat zou het mooi zijn als je daar ook... Die muziek heb ik ook heel erg bestudeerd als jong meisje. En ook daar ben ik weer bij terechtgekomen natuurlijk. Want ik kwam bij Kenny Dover. En Kenny heeft natuurlijk directe lijn met Prince. En we hebben bij het Noordzee Jazz Sheila E. te gast gehad. En de drummer van Prince. En de toetsenist van Prince ging altijd mee met ons. Dus ik heb gerepeteerd met ze in een huiskamer. Ja, ongelooflijk hè? Ja. Ze hebben mijn liedjes moeten oefenen. Die ik had geschreven. Dat is toch fantastisch. Ja. En die louter periode, Friese periode, hoe is het maar correct neemt. Wanneer best de wereld letterlijk indoken? Dus denk misschien net letterlijk de list alles achter die, maar du best hartstikke de sprong maken. Hè? Dan best de Aruba weggingen. Ja, ik denk dat toen ik die... Zit daar nou wat tussen? Of best op Nee. pas gewoon het vliegtuig gepakt en wegwezen? Ja. Waarom eigenlijk? Omdat na Gardenfunk heb ik mijn eigen band opgericht in Leeuwarden. En die liep een tijdje en toen Dat is Soul Power? Nee, dat is Sakatuya heet dat. En de gitarist kondigde aan dat hij ging verhuizen. Eigenlijk emigreren met zijn vriendin naar Aruba. Oké, dus moest een vervangende gitarist zoeken. En toen kreeg ik na een maand of 3 of zo dat hij daar zat, kreeg ik een fax. Destijds fax. Of ik misschien interesse had om daar 3 maanden, dacht ik, te komen zingen. In zijn band. Want ze hadden een zangeres nodig op dat moment. Dus toen heb ik dat gedaan. En... Wie dat in een club of zo, dat je hem daar optreden? Nou, dat is de Cellar, heet dat. Dus het bestaat nog steeds. Dat is een club. En daarnaast speelde je bij Holiday Inn bijvoorbeeld, buiten. En ik geloof, ik weet niet of het toen was, maar volgens mij wel op een piratenschip. Die op de Caribische Zee drijft, zeg maar. Het ziet eruit als een piratenschip, maar dan komen dan toeristen die komen daar cocktails drinken en zo. En als ze flink dronken zijn, springen ze het water in. Ik zou net zeggen, dronken worden en dan de zee in. Ja. Wat voor band wie dat? Is het een soort funkband of net? Nou, die band die bestaat nog steeds. Dus we hebben... Hoe heet die? Jam. En het bestaat dan uit de J-E-M-M. Dat is José. Dat is een Venezolaanse toetsenist. E van Erik. De M van Martin. Dat is de gitarist van mijn band destijds. En de M van Monique. En die band bestaat nu nog, maar dan met een andere Amerikaanse frontman. Ja, correct. Ja, speel je nog steeds. Maar dat weer de reden voor jou om in ieder geval tijdelijk naar Aruba te gaan? Ja.
En toen ben ik weer teruggekomen en toen heb ik daarna besloten om daar te gaan wonen. En daar mijn inkomsten te verdienen. Echt met de muziek. Ja, want daar kunnen ze sowieso. Er is altijd entertainment nodig. Dus daar is altijd de mogelijkheid om te spelen. Ja. Orenwereld. Ja. Hier is daar behoefte hoor. Ja. Was goed. Ja. Ik ben heel blij dat ik dat Even loskomen van Nederland. Ja. Loskomen van Friesland. Los van de Vleugels scene. uitslaan. Ja. Ja, vleugel, echt letterlijk de vleugels Ja. uitslaan. Wat had je daar lang mee? Iets meer dan een jaar. En waarom? Het voelde toch te beperkend. Ik had dat toch in me. Het was een acid jazz periode. Ik was heel erg geïnteresseerd in die muziek. Die mix van jazz en was interessant. En ik wilde heel graag zelf schrijven. En dat kon ik daar niet kwijt. Dus ik zag toen pas voor mij... Nou, nu durf ik wel naar Amsterdam. Ja, correct. En dat heb ik ook... Ik ging met 2 koffers weer naar Friesland. De reden daarvoor is dat... in eerste instantie kon ik niet zomaar weer een ticket kopen. Zoveel geld verdienden we daar ook weer niet. Maar Hans die wilde heel graag, Hans Wijnbergen... dat ik met Seksmaniac meedeed. Met Oud en Nieuw, dacht ik, of zoiets. En toen heeft Hans gezorgd... dat de bandleden... delen van mijn ticket werden betaald uit de gage. Ja. Zo. En daardoor kon ik weer naar Nederland komen. Jeetje. En vanaf dan heb ik dat optreden gedaan. En toen had ik nog 2 koffers. En met die 2 koffers ben ik met de trein naar Amsterdam gegaan. En toen kon ik tijdelijk verblijven in een slaapkamer van een vriendin die ik op Aruba had leren kennen. En hoe wie je dat in Amsterdam? Want hier is er blijkbaar bij opzien. Wie een drempel om daarheen te gaan. Van, mag ik daar wel heen? Kwam dat direct uit voor die gevoel? Nou, de positie die ik daar, waar het vertrekpunt was... ik had niks te verliezen. Maar ik had ook niks. Ik had niet veel bezittingen. Ik had alleen maar een slaapkamertje om in te wonen. Mijn postadres mocht ik daar niet hebben. Dus wat gebeurde er? Ik kon mijn postadres hebben bij het Leger de Zeils. En dat heb ik toen gedaan. Dus dat was een aparte ervaring. Want het enige wat ze dan eisen is... je mag dat postadres, maar je moet wel aantonen dat je goed bezig bent. Maar ja, dat was voor mij niet moeilijk, want dat is ook mijn instelling. Maar dat gaf dus aan... oké, ik moet eerst maar een baantje, dus werkte eerst in de fabriek. Ondertussen deed ik mee aan jam sessies. Ondertussen zocht ik naar een acid jazz band. En Dus het is ook echt de muziek wordt echt indoken, zeg ja, maar. en die acid jazz band die kwam er in de vorm van Mendoza Dance Party. En die jam sessies die zorgden ervoor, omdat ik niks te verliezen had, deed ik gewoon waar ik altijd gewend was om te doen, namelijk improviseren op dat wat mij aantrok. En dat viel op. Dus Candy heeft mij in die jam sessies horen zingen en gezien. En die scene in Amsterdam is er nu niet meer. Die was ook heel bijzonder toen ik daar kwam. En die scene hield in, Café naar boven en de Korte Golf. En dat had ik op een briefje meegekregen toen ik van Aruba ging. Was er een Amsterdamse meneer die zei: wat doe jij hier eigenlijk? Je moet eens een keer in die kroeg of die kroeg. Ja, toen zei ik, ik denk er ook eigenlijk over om hier niet lang meer te blijven. En toen zei ik wil graag naar Amsterdam. Hij zei, ja, daar woon ik dus en ik ben muzikant. Als je daar naartoe gaat, zou ik je aanraden, en dan schreef je op een briefje, Korte Golf naar boven. En toen ben ik daar dus naartoe gegaan toen ik in Amsterdam kwam. Maar alle gevolgen van dien. Ja, en dat was in het moment dat Trein Oosterhuis bijvoorbeeld en Tjeerd Oosterhuis daar ook nog niet beroemd waren, jamden. Do bijvoorbeeld ook.
was nog niet beroemd. Die kende ik allemaal al. Vanuit die scene van destijds. Allemaal waren ze daar bezig. Iedereen was daar bij elkaar. Ja. Ja, dat is grappig. Grappig, ja. Maar de kans dus echt alweer in een soort muzikale hemel te lonen, begreep ik. Ja. Tenminste, ervaren ze dat ik zou? Of wie is er heel onzeker hoe juist? Nee, het grappige was ook dat op hetzelfde moment landden Giorgio Bletterman, die dus drummer was bij Gardenfunk, en Willem Noerouwe, die bassist was bij Sex Maniac van Hans Wijnbergen in Amsterdam. Ja. En wij hadden al heel veel met elkaar gespeeld. Dus als wij gingen jammen, dan deden we dat met z'n drieën. En dan kwamen daar dan nog wat mensen bij. En in eerste instantie was de Amsterdamse scene, stond met de armen over elkaar van, nou, wat moet dit worden? Wat moet dit worden, ja. En totdat ze, zag je dat ze respect voor ons kregen en ons ook individueel gingen vragen voor andere dingen. Ja. Tower of Power bijvoorbeeld kwam in Amsterdam en die wilde jammen. En daar werd ik dan weer bij gezet als gast, bijvoorbeeld. Dus dat ging heel vaak zo. En Vader's Wist is er helemaal in dus. Ja, en omdat Amsterdam en die plekken als bands in Amsterdam speelden, kwamen ze daar nog een drankje drinken. Ja. Dus dat ging daar zo. Maar er is niks meer van hoor dus? Nee. Ja, dat die Tron natuurlijk, hè? Ja. Candy Dulfer, die vreeg die dus dan. En wat daar haast behoorlijk lang mee spelen, hè? Meer dan 10 jaar, denk ik. 9 jaar. Ja. Of haast 10 jaar dus, ja. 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 Warm bad. Ja. Ik weet nog dat was ik ook bij een concert van Prince waar Candy aan meedeed. En de gitarist van Candy, die was ook, daar was ik ook bij in het publiek. En die zei, kom, we gaan even naar achteren. Toen gingen we naar dus de tourbus. En daar maakte ik kennis met Candy. Maar toen had ze alleen een muziekblad laten ontvallen van, ik moet die zangeres eigenlijk ook nog eens een keer checken. Hoe heet ze ook alweer? Monique Bakker las ik toen in dat blad. En dus de hint was al gegeven. ja, dat wist ik dan al een beetje. Dat ze wel nieuwsgierig was. En uiteindelijk vroeg ze me dus voor een tour. Hoe is die gearworking als er nou beroemd? Wat voor gearworking wie het? Wie het een gearworking? Of wie het toch wel meer, we zien hier voor een klus en daarna is het de roer? Of is het meer worden? Ja, zeker. Zeker, ja. Het was ook thuiskomen. Ik genoot altijd, ook al hoefde ik niet te zingen. Want er zijn natuurlijk ook instrumentale songs. Maar van de muzikale kwaliteit, van de bezieling, van de inzet. Candy is natuurlijk ook meer dan 100% inzet. Dat voelde heel gelijkwaardig in dat opzicht. En inspirerend ook hoe ze zo'n band natuurlijk ook leidt. En voor mij de eerste kennismaking met een tourbus waarmee de crew ook meereist. Dus 16 man in een tourbus, hè. En dan met elkaar op pad. Dat is ook bijzonder. Intens. En dan op een comfortabel niveau. Want met Doze Dance Party had ik ook al meegemaakt hoe het is om met een gewoon Mercedes-busje dat je tegen elkaar aanhangt te slapen, zeg maar. Hè? Ja. Het klassieke verhaal. Hè? Ja, en dat we een doel hadden, namelijk spelen in Spanje. Maar dat we dan in Frankrijk speelden voor het geld om op een camping te slapen. Of aan de burgemeester in het dorp vroegen of we mochten spelen op straat en de instrumenten aansluiten op de motor van de bus. Dat ken ik ook. Ja, both sides. Ja. Maar dat toeren zo op dat niveau. En er is genoeg te eten. En luxe hotelkamers. En dat. Maar goed, los daarvan het spelen weer vooral inspirerend, begreep ik boven. Ja, heel, heel erg inspirerend. Kan ik me heel goed voorstellen. Ja. En echt alle plakken van de vrouw wel hand, denk ik haast, hè? Nou,
Japan ben ik geweest, Europa en Amerika heb ik net niet meegemaakt. Net niet. Dat was wel een hele grote wens, maar dat ging net niet door. Nee. Waarom je dat stappen, die gearworking? Ik ging mijn eigen werk, mijn eigen identiteit uitzoeken, ontplooien. Moest toch een keer gebeuren. Ja, druut stappen. Net in chance van een oor, maar die eigen ding dus. Ja, gewoon. mijn eigen muziek ook. Zelf de songs helemaal. Een album maken. Onder mijn eigen naam. Dat. Moon Baker. Ja. En daar wist op dat moment Blikkers als een soort stap. Dus hij zei van, ik wil naar Aruba, ik wil dit, ik wil dat, ik doe die opleiding. Dit wie ik zijn stap? Ja, het werd me niet op een presenteerblaadje aangeboden al die jaren. Ik heb, denk ik, wel een live reputatie opgebouwd. En dat in elke momentopname van zo'n optreden dat ik kon voelen dat het publiek daar dat ik een goede verbinding kon maken met het publiek. Enthousiasme. Vaak in Paradiso ervaren dat ik bij kon dragen aan dat het dak eraf ging, zeg maar. Maar dat vertaalde zich nooit in nadat iemand naar mij toe kwam van, hey, wat denk je ervan? Zou je misschien eens een album willen maken? Dus dat moest ik zelf. Uit je eigen motivatie. Ja. Hoe had je dat ompakt? Waar had je vregen bijvoorbeeld? Hoe had je dat georganiseerd? Want dat is nogal een stap. Ik had ik begon met een opname. Ik dacht dat het een ADAT recorder was van destijds. Of een MIDI-disc recorder, ik weet niet meer. Die had ik gekocht. En daar probeerde ik mijn eerste ideeën op uit. En met die ideeën ging ik weer naar iemand van, ik zou graag deze ideeën uitwerken. Wil je met me samenwerken? Zo, stap voor stap. Echt, stap voor stap. En ook uiteindelijk toen er een aantal ideeën waren, nou, misschien ook wel leuk. Als Alain Clark bijvoorbeeld, waar ik wel affiniteit mee voel qua muziek. Of Ivar Vermeulen. Misschien wilden die wel een liedje schrijven voor mij. Ja. En dat wilden ze wel. Ja. Nou ja, dat ben wel jongens. Er mag wel mijn goed verhaal komen. Of dan krijgt ze ook net mij, denk ik. Nee, maar ze kenden me natuurlijk wel al uit de scene. Ja. En dat wekt wel vertrouwen. Dit wie al je nog op het moment dat het nog in Amsterdam zie je. Ja. Dus, ja. Wat die is er nice nog of wie je toen alleen eigenlijk maar Moon Baker best met de waande wie is? Lesgeven begon ik ook mee. Omdat ik aan mijn mouw werd getrokken van, zou je niet eens les willen geven aan mij? Dus dat het ging ontstaan. Ja. Vind je het leuk? Het oerbrengen van kennis? Ja, absoluut. Sowieso ben ik dol. En ja, ben dol op kennis. En oneindig nieuwsgierig. Oneindig nieuwsgierig, ja. In dat opzicht, daar zat je nog steeds naar die eigen talenten. Van oké, daar ben je best nog steeds mee aan het boetseren als het ware. Ja. Dus luisteren. Ja. Wist hem wel eens verrast, vernijd. Ik denk, hey, dit is... Deze sounds, deze manier van spelen, deze manier van jongen. Ja, zeker wel. Ja, ik denk wel werken met een loopstation of zo, wat op het conservatorium van de popafdelingen van het conservatorium Amsterdam studenten veel doen. Dat vind ik interessant. We hadden al de hele tijd al over muziek, maar ik zag dus toen bijvoorbeeld, de jouw les. Maar dan ben ik wel met theaterzaken bezig, hè? Is dat dan toeval? Of is dat een soort onderdeel van die zoektocht naar creativiteit? Het is gewoon ontstaan. Dus doordat ik les gaf, het was niet zozeer gericht op die discipline. Maar het ontstond gewoon dat ze me vroegen om dan te coachen, bijvoorbeeld. En ik had dat al... Nou, dat is ook alweer best wel een tijd geleden, maar met een multiculturele theatergroep ervaren in Amsterdam.
die heette destijds MC Online. En dus daar kreeg ik te maken met samenwerken met een regisseur en een regisseuse. Van grond af aan een theaterstuk in elkaar zetten. Met licht en al die dingen er bij elkaar. Ik vond het heel erg leuk om te doen. En sowieso, daar ben ik ook achter gekomen. Want we waren gebleven bij dat ik mijn eigen ding was gaan doen met Moon Baker. Maar waar ik achter gekomen ben, is dat ik niet zozeer geïnteresseerd ben in mijzelf profileren. Solo. Maar dat ik het allerleukste vind om bandjesvorm te hebben. Waarin ik ook ben opgegroeid. Verbinding. En zo'n theaterclub is ook zo'n groep die zich verbindt en die van niets iets maakt. En onderdeel van een groep, meidje dus. Ja. Dus dat is gewoon een schakel best. Ja, en iedereen heeft zijn rol. En Ja. die doe je dan ook zo goed mogelijk. Maar die interactie met elkaar en de gezelligheid ervan, Ja. dat vind ik het allerleukst. Ja, want dat had natuurlijk een productieïnkomst. Net als nog in een band zit of in een theatergezelschap. En toch is het weer totaal verschillend. Hè? Ja. De West mee bezig best. Maar dat prutst die wel om dus. Ja, en het is wel, want bijvoorbeeld die theatergroep is muziektheater. Die bestaat nu nog steeds. Ik ben op dit moment toevallig weer zangcoaching voor ze aan het doen. Ze heten nu Right About Now, die theatergroep. En is onder leiding van Marjorie Boston en Maarten van Hinten. En ze maken nu een stuk over Sylvester. En dat is de aanjager van de disco van destijds. En dat verhaal moet verteld worden, vinden ze. Dus dat zijn ze nu aan het uitwerken. En er is een cast van 2 actrices en een acteur. En de songs die gezongen moeten worden gaan van Aretha Franklin songs naar gospel eigenlijk, naar Billie Holiday, maar ook naar de disco songs die hij dus ook zong. Dus dat ben ik nu aan het coachen. Ja. En aan het uitwerken ook. Ja, want Moon Baker, hoe is dat nog? Ben je daar nog heel fanatiek mee bezig? Nee, of nee. Nee, hè? Nee. Dat is ook voor mij, dat ligt echt achter mij. Dus Hij zelfs een beetje een punt achter zet. ja. Oké. Ja, voor mijzelf heet ik weer Monique Bakker. en ja, ik ben nu inderdaad bezig met gewoon bandvorm. Dus ja, het grappige is wel dat bijvoorbeeld ik nu weer in een band bezig ben met Gilbert Terpstra. Drummer. En Henk Gubbels, Jan van Olven en Paul Bergman. En dat er een bandnaam bedacht moest worden. En dat voor mij echt niet mijn naam erin hoefde. Maar zij vonden de mooiste naam Baker & Sons. Baker & Sons, ja. Dus dat is de naam geworden, ja. Hoe is dat? Ik bedoel, er was meestal zo'n Clinton. Het jaren spelen een duet met Dave Stewart. Nou ja, neem het maar op. Ik ken je hele bekende naam al even nemen. Maar uiteindelijk een beetje back to basic dus. Ja, maar ja, het gaat er toch om, waar word je gelukkig van, hè? Ja. Dat is het allerbelangrijkste. Nou ja, dat is een beetje de vraag die ik hoor. Ja. That makes you happy. Ja. Maar deze groep jongens, huppa, weer schreeuwen dus, neem ik gewoon, Ja. spelen, Ja, hebben we jammen, wel. uitziekje. Ja, zeker. Dus we hebben nu een heel repertoire, omdat ons dat handig leek, met allemaal soulsongs die ik zelf heb uitgekozen. Er zijn ook een aantal songs die de jongens ook hebben aangedragen. Op wat voor nummers mag ik dan denken? Ja, bijvoorbeeld Isley Brothers, Work to Do. Curtis Mayfield. Een hele mooie song ook. Nou ja, van alles en nog wat. En daarna zijn we dus aan het schrijven. Doordat we al die soulsongs hebben ingestudeerd, kunnen we spelen. Met dat geld wat we daarmee verdienen, kunnen we weer een EP maken. Het cirkeltje is er nog steeds, hè? Ja. Ja. Creëren, probeer je een podium te vinden. Ja.
hield vertien om vervolgens de studio waarin te kunnen om de nummers nog weer beter, nou ja, et cetera. Et cetera, et cetera. Jij kent het denk ik wel. Nou ja, van dat cirkeltje meerdere verhoor ik maar net. Hè? Ja, Het jet erbij natuurlijk. Ja. Hè? Ja. Zeker, ja. Hoe is dat? Haars met de jongens, spelen weer. Superleuk. Ja, Heel veel lol. heel veel lol, denk ik. Ja. Heel creatief. Maar ik heel vertrouwd, denk ik. En ik kende Henk Gubbels eigenlijk niet. Maar ik was heel erg verrast door zijn zangtalent ook. Hij zingt prachtig. Onze stemmen passen mooi bij elkaar. Hij maakt prachtige songs. Ik kan schrijven, hij kan schrijven. Dus ja, dat maakt het heel erg spannend en leuk. Kom je met pro bij elkaar of door die pandemie het moderne internet, e-mail en dat soort zaken? Of probeer je wel echt wel in een hok te zitten en elkaar te zien? Nou ja, het is natuurlijk ontstaan dat Gilbert mij appte van Monique, zou je het leuk vinden om 2 soulsongs over het net op te nemen. Tijdens de pandemie. Daar ontstond het. Dus we hadden elkaar. Normaal ontmoet je elkaar even in een café. En dan maak je even kennis. Dat ging nu niet. Dus we hebben eerst die songs opgenomen. En toen dat heel goed klikte, zijn we daarna de oefenruimte in gedoken. En dat was ook hartstikke leuk. Dus ja, dat zijn we nog steeds aan het doen. Daar hartstikke druk mij dus. En ondertussen richting Amsterdam, regelmatig, neem ik aan. Ja, elke week. 2 dagen in de week. 2 dagen in de week. En dat al mooi vanuit het mooie Haarswij. Is dit voorlopig die toekomstidee? Dus het is wel in evenwicht, zo? Ja, ik ben wel weer aan dingen aan het ontplooien, ja. Dus ik heb naast Baker en Sons heb ik ook een Frans trio opgericht. Omdat het me leuk leek om Franse chansons te zingen, altijd al. En het is nu ook de tijd. Mensen die ontvangen het ook graag, hè. Dus het Franse is nu ook best wel aanwezig. Dus dat ben ik ook aan het doen met een accordeonist en een contrabassist. Ja. En met de jongens in Groningen, waar ik het al over had, Willem Nouroué, Giorgio Bletterman, heb ik nog een gezelschap opgericht om ook te schrijven. Ben ik ook mee bezig en dat heet Skywatchers. Skywatchers, ja. Een beetje jaren 70-achtige, zou ik kunnen zeggen, Isaac Hayes invloeden, Quincy Jones, Rose Royce, die mix. Dat vind ik ook leuk. Ja. Maar al een beetje van uw 10 initiatief dus. En hier in de buurt, in dat opzicht. Ja, ik zag juist tijdens de corona waren best wel muzikanten depressief en gefrustreerd. Heel voorstelbaar. Maar ze waren ook heel veel vrij. Dus ik zag het ook als een kans van, nou, als er dan toch niks kan, zullen we dan wat gaan doen? Zullen we dan gaan creëren? Ja. Dat hele tour, zoals dat wij willen? Echt letterlijk de verhoord weer hoe, bij wijze van spreken, van Japan tot Europa. Denk ik eigenlijk niet zo over na. Ik zit meer in het moment van, ik hoop dat er iets moois gaat ontstaan. En daarna zie ik wel weer verder. Hè, want geen idee. Nee. Hoeft ik net alles te plannen? Nee, dat ben ik voor mij niet eens. In het boek Erik Vregen vraagt het boek op aan de overleden Friese rockers. Een ingewikkelde vraag natuurlijk. Maar doe hast dus antwoord Jan Giro. Ja. Koers hem goed? Ja, nou ja, goed kennen, maar... Hoe goed ken je Ian, hè? Dat is de vraag altijd. Ja, maar... Ja, hij hoorde gewoon bij de entourage. Als je in de Brouwershoek was, dan maak je altijd even een praatje met Jan Giro. Waar dan ook eigenlijk waar je als muzikant kwam, was hij ook wel. Ja. En hij was ook altijd, als je dan aan het einde van waar je dan nog terecht kan, als laatste in een cafeetje zat hij daar natuurlijk. Maar hij was wel, als hij gewoon speelde en ook hoe hij eruit zag en wat hij deed, was wel
in hart en nieren rock'n'roller. Een echte rock'n'roll. Een echte, ja. Ja. Want hast u überhaupt iets met dat idioom rock'n'roll of net? Zei het iets wat of net? Ja, ik ben erin opgegroeid. Ja. Ik weet er alles van. Ja. En ik heb ook wel mijn idee bijgesteld van ja, zo kan de muziekwereld ook zijn. Maar laat ik nou maar hard gaan werken. Ja. Dus ik dacht van ja, ik had al heel veel gezien als kind in die muziekwereld. Dus ik dacht, nou, dat gaat volgens mij niet goed komen als ik die kant op ga. Nee, maar er is altijd een dark side. Ja. Zeker onder rock'n'roll. Absoluut, en sommige mensen verromantiseren dat. Ja, Maar ik denk dat ze de oren kan ik pensioen haast, of niet? absoluut. Ja. Ja. En dat is geen leuke kant, denk ik. Hè? Nee, ik heb ook veel gevolgen gezien daarvan. Ja, hoop ellende. Ja, Door de drank. logisch hè? Ja. Consequenties. Lifestyle, de hele mikmak erbij. Ja. Want het is gewoon een gevaarlijke wereld, hè, die rock'n'roll wereld. Denk ik. Ja. De verleidingen. Kijk, de verhalen natuurlijk van de succesvolle mensen zoals Herman Brood. Ja, dat is er één. Maar er zijn er natuurlijk ook die gewoon helemaal niet aandacht hebben gekregen, maar ook gewoon vroegtijdig zijn geëindigd. Nou ja, Jan Giro is ook een voorbeeld van. Ja, maar ja, Ja. zeker. Wat dubbel, vind ik persoonlijk altijd. Ja. Ik bedoel, Herman Brood, daar hebben we een idee bij. Jan Giro, aan de andere kant, zou hem lichaam ook kapot maken. Het is zo dubbel. Hè? Ja, het is en aan de het ene kant gebeurt natuurlijk. het vrije leven en Het gebeurt natuurlijk nog steeds. Kijk maar naar Amy Winehouse. Hè. Ja. Die, zelfs sommige artiesten hebben ook de ambitie om op hun 27e bij de groep van de 27 te horen. Ja, dat kan. Wordt dat wel eens wat te volle romantiseerd of mag het gewoon onder de meesten litten? Om de meeste litten, Ja. zou ik zo denken. Als je de keuze maakt, je wel prima. Ja, want Want ik ga Jan het Giro net talent echt blijft meemaken, staan. maar ik begreep altijd, dit zijn dit is mijn leven, dit is mijn keuze. Lid me er dan echt ja, mee. ja, weet je wel. ja, ben ik wel mee eens. En op een gekke manier respecteer ik dat dan echt Ja. wel weer. Van, Ja. nou, prima. Ja. En het talent blijft, hè? Ja. En natuurlijk wens je van, ja, maar dat het zich nog had voortgezet. Maar die persoon is die persoon. Ja. Ja. Het leven, een 8,5. Is dat redelijk stabiel? 8,5 van een gevoel? Ja, ik denk wel, natuurlijk zijn er wel momenten dat als je zeg maar altijd wel je best moet doen om te overleven en dit soort onverwachte dingen gebeuren, zoals zo'n crisis, Ja. hè, wat er nu gebeurt, nou, dan komen snel de dreunen bij de mensen die op deze manier, zoals ik ook, proberen het hoofd boven water te houden. Benzineprijzen bijvoorbeeld. Nou ja, ik ben lietse dingen, maar het had wel impact. Nogal. Nou, ja. bijvoorbeeld, ja. Dus dan moet je weer even creatief zijn. En soms voel je die tegenslag wel. Ja, dan is het even geen 8,5. Nee. Maar ik ben wel altijd voor om naar oplossingen te zoeken. Ja, En de muziek scoort die oorlog doorheen, wat dat betreft. ja zeker. Dat is wat een eeuwige maatje. Eeuwig maatje. Blijf altijd verliefd op muziek, zeg ik altijd al. Ja. Jij dan? Jij ook, denk ik. Absoluut. Ja. Ja. Ja, we zijn liefhebbers. Ja. En ik ken er net zonder. Nee. Nee. Daarom vind ik het ook heel mooi dat je komt woest om dit verhaal te vertellen. We doen het verhaal nog wel eens even, hè, maar dank u wel in ieder geval. En Ja, jij ook bedankt. heel veel succes.